Even wat, Arnie? Nou, ik zit een beetje met een probleem. Ja, dat dacht ik wel. Ja. Je wordt ook wel wat groter nou, hè? Mm-hmm. Dat moest eens komen. En wat is het probleem? Nou, dat durf ik eigenlijk niet zo over te praten, weet je wel. Nou, tegen mij kan je alles zeggen, hoor. Ja, dat weet ik wel, maar... Ik zeg het tegen niemand. Ik zwijg toch maar als het graf, Bart. En rot nou alsjeblieft op, Bart. Ik kan het niet betegen. Arnie, er is iets. Nee, er is niets. Denk je aan iemand anders als je bij mij bent, Arnie? Wat bedoel je? Arnie? Ja? Kijk me eens aan. Je weet best wat ik bedoel. Nee, ik weet niet wat je bedoelt, Bart. Ik heb niet het flauwste benul. Jij hebt een ander vriendje, Arnie. Nee, ik... Hoe heet hij? Klaas? Nee. Job? Ook niet. Pieter? Ook niet. Franciscus? Bijna. Dan weet ik het, Arnie. Nee, dit kan je nooit weten. Want het is niet waar, namelijk. Arnie? Nee, zo zit dat. Zeg, die eieren... Arnie, ik wil dit eerst weten. Je gaat nou niet op een ander onderwerp over. Ik ben hier naar de keuken gekomen, niet om een potje te... Arnie, ik ga naar bed. Ik heb er genoeg van, Arnie. Ik ga naar bed. Ja, ik ga weg. Ga jij maar blijven. Ik sluit je in de keuken op en ik ga naar bed. Ik doe de deur op slot. Je hebt straf verdiend, Arnie. Jawel. Nee, luister nou. Fink, maar je het ook schelen. Mijn eieren even oppeuzelen. De restjes en dan weer de pannen opruimen. Je stomme bed. Ik ga morgen een nieuwe stropdas kopen. Ik ga achter de weven aan. Ja, ik ga een nieuwe stropdas kopen morgen. Het is geloof ik al gebeurd. Waarom sta je ook altijd zo tegen me op te rijden met die kleine steven van je? Daar hoor ik helemaal niet van. Bart? Arnie, je kan alles van me zeggen, maar klein is je niet. En stijf ook niet. Oeh. Rat, nee, jongen. Nee, nou niet meer. Altijd probeer je mij in een hoek te drukken. Nee. Zullen we dan maar gezellig de stad ingaan? Welke stad?